Ja, nu zijn we een foto aan het maken voor de nieuwe poster van de zomercomedie. In de band van Broadway. Behalve collega's zijn we vrienden geworden en we hebben steeds naast gezocht naar een stuk waar wij samen weer eens wat in konden doen. Mijn eerste beste herinneringen heb ik aan Loes. Bij het Roo, waar we zuster nee zuster speelden. In 1999 deden we Ja, zuster, nee, zuster. En daar zat een meisje waar ik nog nooit van gehoord had. Die heette Tjitske Rijpinga. Dus ik ga wel weer een beetje terug naar een soort van roots, zeg maar. En dat voelt heel goed. All About Eve. Daar zijn we, in ieder geval alle drie, Pieter, Tjits en ik, heel gek op die film. Het is een soort zwart geestig sprookje over achter de schermen bij Broadway. En ja, daar liggen prachtige rollen in voor een wat ouder wordende actrice. Nou, dat ben ik dan dus. Over een beroemde grote actrice en een jong meisje wat ook heel graag een grote beroemde actrice wil worden. Het wordt een voorstelling waar je, zoals gewoonlijk bij Piet Kramer, waarschijnlijk je ogen bij uit zal kijken. Ik heb één zangles gehad, daar moet ik eerlijk over zijn. En ik denk dat dat voor iedereen ook beter is. Het wordt nog een hele lange weg. Hou jezelf niet zo naar beneden. Ik kan geweldig zingen. Dat heb ik al eerder gedaan. Het is al visueel, Pieter kennende, rete aantrekkelijk worden.